3.11. Ik schrijf, wij schrijven. Ik kies, wij kiezen. Je hebt in 2.13 de ik-vorm van een werkwoord geleerd. Je leert nu werkwoorden met een V en een Z. Bijvoorbeeld schrijven en kiezen. Ik schrijf met een pen. Jij schrijft met een pen. Schrijf jij met een pen? U schrijft met een pen. Hij schrijft met een pen. Zij schrijft met een pen. Wij schrijven met een pen. Jullie schrijven met een pen. Zij schrijven met een pen. Het werkwoord schrijven heeft een V. Het hele werkwoord is schrijven. Wat is de ik-vorm? En gaat weg. Aan het eind van een woord staat nooit een V. De V wordt een F. Dus de ik-vorm is schrijf met een F. Ik schrijf met een pen. Ik schrijf. Dit is de ik-vorm schrijf. Jij schrijft met een pen. Jij schrijft. Dit is de ik-vorm schrijf met een T. U schrijft met een pen. U schrijft. Dit is de ik-vorm schrijf met een T. Hij schrijft met een pen. Hij schrijft. Dit is de ik-vorm schrijf met een T. Zij schrijft met een pen. Zij schrijft. Dit is de ik-vorm schrijf met een T. Wij schrijven met een pen. Wij schrijven. Dit is het hele werkwoord. Jullie schrijven met een pen. Jullie schrijven. Dit is het hele werkwoord. Zij schrijven met een pen. Zij schrijven. Dit is het hele werkwoord. Je leert nu het werkwoord kiezen. Dit is een werkwoord met een Z. Ik kies een antwoord. Jij kiest een antwoord. Kies jij een antwoord? U kiest een antwoord. Hij kiest een antwoord. Zij kiest een antwoord. Wij kiezen een antwoord. Jullie kiezen een antwoord. Zij kiezen een antwoord. Het werkwoord kiezen heeft een Z. Het hele werkwoord is kiezen. Wat is de ik-vorm? En gaat weg. Aan het eind van een woord staat nooit een Z. De Z wordt een S. Dus de ik-vorm is kies met een S. Ik kies een antwoord. Ik kies. Dit is de ik-vorm kies. Jij kiest een antwoord. Jij kiest. Dit is de ik-vorm kies met een T. U kiest een antwoord. U kiest. Dit is de ik-vorm kies met een T. Hij kiest een antwoord. Hij kiest. Dit is de ik-vorm kies met een T. Zij kiest een antwoord. Zij kiest. Dit is de ik-vorm kies met een T. Wij kiezen een antwoord. Wij kiezen. Dit is het hele werkwoord. Jullie kiezen een antwoord. Jullie kiezen. Dit is het hele werkwoord. Zij kiezen een antwoord. Zij kiezen. Dit is het hele werkwoord kiezen. Nog een keer. Heeft het
hele werkwoord een Z, bijvoorbeeld kiezen en lezen, dan krijgt de ik-vorm een S. Kies en lees. En heeft het hele werkwoord een V, bijvoorbeeld schrijven en geven, dan krijgt de ik-vorm een F. Schrijf en geef.